voor mij, maar voor, denk ik, voor heel het peloton wel bijzonder als je er aan de start mag staan. WK één keer per jaar, ja, heel veel te verdienen, denk ik. Dus ja, heel bijzondere koers. Is hij specialer geworden na alles wat er in Groot-Brittannië gebeurd is? Nee. Wat in Groot-Brittannië is gebeurd, dat ik daar win, ja, maakt het alleen maar prettiger. En, of ja, is prettig voor, me, voor mezelf vertrouwen, denk ik. Twee keer gewonnen, eindklassement. Dat is gewoon fijn. En dat geeft je gewoon een gevoel dat je hier in een goede vorm aan de start staat. En dat je toch een klein beetje zelfvertrouwen mag hebben dat je gewoon goed bent. Ja, is dat wat Engeland met je gedaan heeft? Het zelfvertrouwen, een boost? Nou ja, een beetje. Ik denk dat... ja, ik heb daar gewoon twee mooie etappes gewonnen, denk ik. Lekker kunnen sprinten. En dat was gewoon heel erg goed. Ik heb daar al een goed gevoel aan overgehouden, ja. Lekker kunnen sprinten, dat zegt de bondscoach ook. Lars Boom is misschien nog wel veel meer dan hij zelf denkt, een sprinter. Ja, daar kan hij misschien wel gelijk in hebben. Vooral in de toekomst, denk ik misschien wel, ja. Ja, is dat iets waar je dan ook zelf achter gekomen bent? Nou, ik weet het al. Alleen ik moet het gewoon wat meer doen. Ik weet dat mijn aanzet gewoon goed is. En ja, dat moet ik gewoon iets vaker durven, zeg maar. En dat was een beetje een probleem. Alleen dat ga ik nu steeds vaker doen. Wat betekent dat met het oog op dit rondje? Valt dat te vergelijken? Kan je hier ook wat? Nou, het is zeker wel een lastige aankomst. Het is een stuk meer als vals plat, maar het is geen echt klimmetje, zeg maar. Het is een hele mooie ronde, denk ik. Overal buitenblad. En die sprint, als het een sprint wordt, dan gaat het een rare sprint worden. Omdat het gewoon een klein beetje in de mini bergop is. En ik kan daar, als ik nog goed ben in de finale, kan ik daar wel iets proberen te doen, ja. In Groot-Brittannië zei je kan wel een goede vorm hebben, maar je moet ook de kansen krijgen om het te laten zien. Wat betekent dat hier in Denemarken? Wegblijven met een groepje? Ja, als er een groep voor de finale gaat rijden, dan die kunnen zeker vooruit blijven. Maar het kan ook net zo goed een sprint worden natuurlijk, omdat er zoveel sprintploegen zitten of landen die op een sprinter gaan gokken. Dus het wordt weer een rare koers, denk ik, zondag. Ja, waar gok jij op? Waar hoop jij op? Wat wil je? Ja, dat weet ik nog niet. Dat werkt nog niet uit. Je hebt toch wel een idee? Kom op. Ja, ik heb wel een idee. Maar wat ik net al zeg, een groepje voor die finale of een sprint. Ja, dat is lastig gokken natuurlijk. En op een gegeven moment moet je wel kiezen. Alleen daar ben ik nog niet helemaal uit. Waar moet jij jezelf plaatsen als mannen als Gilbert meedoen? Als Boris van Hagen meedoet? Waar plaats jij jezelf dan? Oh, dat is... daar plaatst mij nog wel een klein beetje onder. Ik ben geen topfavoriet, zeker niet. En ik ben gewoon... Outsider? Nou ja, ook nog niet, denk ik. Ik ben gewoon goed, denk ik, goed in vorm. En als het alles mee zit, kan ik gewoon een mooie koers rijden zondag.